Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De meteorologische dienst van Curaçao heeft de weerwaarschuwing code geel opgeheven. De tropische storm is ten noorden van het eiland voorbij getrokken. Afgelopen nacht trok de storm over Bonaire, Curaçao en Aruba. Dat leverde vooral veel regenval en windstoten op. Er is geen grote schade aangericht. Donderdag overdag was er wel sprake van veel overstromingen, onder meer in Salinha. Daar hebben auto's wel schade opgelopen. Vanwege de weerwaarschuwing voor de tropische storm heeft minister van Onderwijs Sitré van Heydoorn gisteravond bepaald dat de scholen vandaag dicht blijven. Dat betekent dat er minder mensen 's ochtends vroeg in de file staan en de kinderen gewoon rustig thuis kunnen blijven. Ambtenaren mochten vandaag om 10 uur beginnen, ook om de ochtenddrukte te voorkomen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Een medewerker van Aqualectra is vannacht overleden. Hij zat in een auto die aan de Commandeursweg tegen een paal langs de kant van de weg reed. De man raakte gewond en is later in het ziekenhuis overleden. Hij zat in de auto, de chauffeur van de wagen is niet gewond geraakt. Er is meer duidelijkheid over de man die in de nacht van woensdag op donderdag is overleden in de Madero Ocean Club. Het gaat om een man uit Ecuador die een werknemer is van het schip Santiago dat nu voor reparatie in het dok van Dame Ship Repair ligt. De man overleed na een vechtpartij. De precieze doodsoorzaak moet nog onderzocht worden. Het onderzoek loopt dus nog en de directie van Madero Ocean Club wacht op het resultaat. Uit respect voor de familie heeft de club ervoor gekozen om deze dagen geen feesten te organiseren. De wet getint glas is een realiteit, dat schreef minister Van Heydoorn gisteren op zijn Facebookpagina. Hij heeft de wet ondertekend en die is daarna gepubliceerd. De wet houdt in dat de ramen van auto's donkerder getint mogen zijn dan nu het geval is. Het gaat om een tintpercentage van 35%. Op die manier kan het minder heet worden in de auto. Dat is de achterliggende gedachte van de wet. De minister is blij dat de wet daadwerkelijk is getekend. De prijs voor benzine en diesel gaan volgende week omlaag. Voor een liter benzine betaalt een automobilist vanaf volgende week dinsdag 2,58 gulden. Dat is bijna 4 cent minder dan nu. De prijs van diesel daalt met ruim 7 cent en komt afgerond op 2,15 gulden. De prijzen voor water en elektriciteit stijgen wel vanaf volgende week. Amado Vieltjes, voorzitter van vakbond SAP, wil dat de overheid van Curaçao de totstandkoming van de Rijkswet COHO laat toetsen. Volgens hem is het niet op een juiste manier tot stand gekomen en heeft Nederland onterecht druk uitgeoefend op Curaçao om de wet aan te nemen. Dit kan tot gevolg hebben dat de condities die aan de wet zijn verbonden, zoals de korting van 12,5% op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren, ook niet correct tot stand zijn gekomen. Vieltjes roept de regering op binnen 30 dagen te beginnen met een toetsing. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.